Wow. Ja, horen. En dan een beetje gaan, met eerst even warm draaien. De nieuwe crossgekken bij een ander en oude Amerikaan mensen gekken, ja, zo kun je dat bestellen. Ik vind het prachtig. Ah, dit is maar een babymotor. Wij noemen het een babymotor. Als je daar die ben kersen grut zijn, maar qua inhoud. Ja. En dan krijg ik piekenvel. Ja, echt? Ja, dan word ik oors. Ja. Het maakt uit wat voor auto dat is, had er maar een 8-cilinder in ooit. Ja. En Hooswien zie je net wel komen. Nee, in principe niet. Nee, het is mooi om te zien, maar ja, als er net een 8-cilinder in ooit, dan komt het net binnen. En weer er al. Je kent het al, hè? Ik ga er dan. Dat is mooi. En de graaf geweld, hè? Dat is het. Nee, dit is een hele zeldzame auto. Een Pontiac GTO Judge van de jaren 60. Hij is vandaag. Ja. Ja. Prachtig ding. Ja, ik ben een superweesman. Ja. Ja, dan word ik wel rijden. Ja? Wat wil ik zeggen? Ja, wel. Ja? Ja, over of 400 pk. Dus, En Ries er nou een soort in? nee, dat is net de betaling. Nee. Nee, hier op draaien, fjouwen. En dan doen ze rustig om. Een crossen jouzelf, hè? Had ik vroeger wel die, maar ook niet meer. Nee? Nee. Waarom net? Ik ben ook al. Ja. Dus dat, maar mijn tante zei het krast daar en mijn huid is 84, die kraste vroeger al. Dus we een van de eerste dit hier mij die in Halm op oude krast. Dus we gaan, het stroomt erop bloed. Het crossgebied dat is in Haarlem dat gigantisch. Ja. Ik denk Wat is dat? Nou, dat wordt je maar een paar blijven ingeven, denk ik. Hard op zon. Het is hier een groot familiefeest. Ja, en hier de besmette horen. Ken er ik niet zonder? Nee? Nee, beslist niet. Want wat gebeurt er dan? Nou, daar word ik net gezelliger van. Nee. Dan word ik oors. Chagrijnig? Ja, ik ben in wezen wel blij dat het seizoen altijd weer aan is. Maar ik ben er volle blij dat het weer begint. En dat is helemaal perfect. Hij heeft het er weg. Dit is mooi voor die tijd. Maar ja, de jongens die krijgen een stapje verder in, er wat meer vermogen en alles. Ja, schitterend. Ja, daar geniet ik van. Ja, hè? Ja. Zo nou en dan mag ik zelf wel eens even rijden naar een PBR, even trainen of zo. Ja, kun je even je hart luchten. Ik zeg al, jouw eigen van je zoen eigenlijk nog wel even om mij doen. Ja. Nou, dat wel net. Zolang ik er ben ik op een kras. Ja. Zit er maar net door in. Ik hoop het al.